vorig jaar ben we alles mee begonnen. We zeggen dat er een jongen bezig was met wedstrijen. En wie toch, nou dat ligt dus ik wel wat. Dus wie op een keer erheen van, en we zijn van mij de skis een keer leren. Nou, dat mochten we dus weer een keer proberen, een maat van ons zien trekken. Nou, dat is weer muziekje en we dachten, nou, dit is best wel leuk. Nou, dus zaten we aan en ben we elke keer toen het mooi waar ben we erheen gegaan te skiën. Waar mag je nou weer op letten dit dagen? Allereerst maar voornamelijk op de kant letten. Want ja, die kant komt er heel snel te heel dichtbij. En voor de rest mag je gewoon heel goed de chauffeur van de trekker in de gaten houden. Als hij iets shot wat net kan, bijvoorbeeld de fietser of wat, hij houdt het voort aan. Dus dan mag je voet op een rem slaan of loslitten of je show wat de trekker doet. Nou heb ik begrepen dat je toch zelf meer skiest. Net vaak, nee. Ik heb een paar keer geprobeerd. Mijn denk je net. Maar ik vind het allermooiste om met de trekker in de wedstrijd te halen. En normaal dan rijden we met bij nachtfjouwer maten, die pakken dan ik de trekker voor. Maar ja, voor jullie dan pakken we een van de snelste trekkers die we te graag pakken konden. Dus ja, dan hebben we deze pak. En ik mag eigenlijk wel graag rijden. Ja, ik net ken, dan word ik wel invalt, maar meestal zit ik dan wel achter de stuur. Ja! Waar mag je nou weer op letten? Nou ja, dat ze steen blowen en dat ze net naar de kant tappelen. Voor de rest dan hoef ik net te volgen, man. Gazian en Kerutje en dat is het eigenlijk wel. En dan heeft altijd wel het mooiste uitzicht op een actieverzels. Dat is wel het mooiste, ja. Ja, dat heb ik wel niet. En dan gaan we de camera erbij en dan film je. Maar ja, omdat we zulke smarige achteruiten hebben, dan vol het meestal net zo best. Maar het wordt het mooiste zeg van voren. Je ziet alles het mooiste inderdaad. En gaat het altijd goed, want zo breed is die roos net. Nou, het is altijd goed gegaan, maar ik was gewoon dat het bijna misging. Ja! Go! Dan moet ik eerst in de broek zijn, want god. Ja, dat is net bij. Hey, vertel eens, wat gaat er niet eens mis? Nou, die stang die vloog me tussen de poortmerken. Nou, dat schuurde mooi. Waar blunder ging je? Ah, bij de file, jongen. Dat is hartstikke raar. Dat botseert. Nou ja, het leven zit zo net los. Ik heb het vaak en al die, maar dat ik er nooit hoor. Ja. Hoe gaat het nou, Marty? Goed, ja. Nergens meer les van.